Dit is groep 7, 8 van basisschool de Nekerwieken. Wij worden vandaag sleutelbewaarder. Dat gaat beginnen, het project. Sleutelbewaarder van deze mooie historische kerk. Een stukje erfgoed van het dorp. Ik had begrepen dat er iemand als vertegenwoordiger van de klas wat is je naam? Arjen. Nou, Arjen. Ga het maar een beetje naar voren. Kom maar zoveel mogelijk deze kant op. Hier staat een heel mooie kist. Dit is onze sleutelbewaarderskist. Er zit van alles in. Eigenlijk het belangrijkste in de kist is de sleutel van de kerk. Ja, laat ik even binnen dan. Om open te maken, dan kun je de sleutel eruit pakken. Denk je eruit We kunnen hem alsnog even in het glas zetten. Kan iedereen... Ja, eerst is er maar eentje uit. Zo pas, kijk. Kijk, Ik zal even zien in de kerk. Maar kijk maar wat erop staat op die sleutel. ik zou weer in de Kijk even. Hoi. Kerk Obergum. Laat hem zien.